Michael van Gerwen, Dirk van Duivenbode, Danny Noppert, Jermaine Weltimena en jawel, Raymond van Barneveld zijn geplaatst voor het Dutch Darts Championship. De laatstgenoemde speelt voor het eerst weer in Nederland sinds zijn comeback 2 jaar geleden. Daarnaast is Luke Humphries de als eerst geplaatste speler. Dit zijn de 16 seeds. Maandag is het kwalificatietoernooi voor tourkaarthouders. Hier doen Nederlandse darters als Martijn Kleermaker en Vincent van der Voort aan mee. Maar ook Gary Anderson, Dimitri van den Berg, Chris Dobie en Gerben Price gaan een poging doen tot kwalificatie. Tourkaartloze Nederlanders kunnen zich op Koningsdag kwalificeren. Hier zijn 2 plekken te verdelen. We kunnen onder andere Jelle Klaassen, Ron Meulenkamp en Barry van Peer op dit toernooi verwachten. Het Dutch Darts Championship is van 28 tot 30 april in de Expo in Leeuwarden. Vond jij deze video leuk? Abonneer dan op de YouTube-pagina van 4 Darts voor nog meer van deze video's.